Goedemorgen, kijk naar de weersverwachting van Weerplaatsen.nl. Tja, de satellietfoto laat natuurlijk niets te raden over. Er is amper bewolking boven Nederland te zien. We krijgen opnieuw een stralend zonnige dag. Vroeg in de ochtend nog hier en daar wat nevel. Dat lost allemaal snel op. Daarna loopt de temperatuur rap op. Halverwege de ochtend zitten we tegen de 20 graden aan. Vanmiddag wordt het dan 22 tot 24 graden. Heel lokaal misschien 25 graden. In vergelijking met gisteren zitten we in iets minder warme lucht. Maar ja. Wel volop zonneschijn, dus toch wel een echte zomerdag. Een paar wolkjes in het noorden, die lossen vanavond weer op. Dus het is vooral veel zon, zon, zon vandaag. En dan het weekend. Ook dat is uh, zomers te noemen. Morgen 23 tot 26 graden. De zuidwestenwind is matig, windkracht 3 tot 4 en blijft overal droog. In de loop van de dag wel een paar wolken vanuit het westen, maar geen regen nog. In de nacht naar zondag en zondag overdag kan er plaatselijk een bui vallen, maar slecht weer kan ik het zondag echt niet noemen. 21 tot 23 graden en dus grotendeels droog met van tijd tot tijd zon. En na het weekend barst de zomer erg los. Misschien wordt het dinsdag zelfs plaatselijk 30 graden. Ik ben Michiel Severin van weerplaza.nl.